Ik moet een klus doen en daar zie ik vreselijk tegenop. Misschien herken je het wel. Dus ik neem de verantwoordelijkheid voor mijn eigen leven en ik ga kijken of ik de weerstand weg kan tappen. Ondanks dat ik absoluut geen zin heb in deze klus, accepteer ik mezelf nu volledig en hou ik van mezelf. Ondanks dat ik zo tegen deze klus opzie, accepteer ik mezelf nu volledig en hou ik van mezelf. Ondanks dat ik deze klus al dagen loop uit te stellen en ik hem wel moet doen, accepteer ik mezelf nu volledig en hou ik van mezelf. Ik zie zo vreselijk tegen deze klus op. Ik heb echt helemaal geen zin om deze klus te doen. Ik vind deze klus eng. Ik zie er zo tegenop. Ik vind deze klus vervelend. Ik vind hem moeilijk. Ik vind deze klus gewoon een rotklus. En ik zie echt enorm tegen deze klus op. Ik wou dat ik deze klus echt niet eens hoefde te doen. Ik wou dat deze klus gewoon weg was uit mijn leven. Ik heb echt een ontzettende hekel aan deze klus. En ik stel die klus maar uit en ik stel die klus maar uit. En eigenlijk wordt het alleen maar erger. En hoe meer ik de klus uitstel, hoe meer ik er tegenop zie. Als ik nu voor me zie hoe die klus eruit ziet, ik word gewoon zenuwachtig van die klus. Als ik alleen al aan die klus denk, voel ik mezelf zwaar worden. Ik wil die klus niet doen. Maar de klus moet gedaan worden. Wat zal ik blij zijn als die klus eenmaal achter de rug is. Wat ik wel wil, is dat die klus achter de rug is. Dat zou fijn zijn. Het zou super zijn als die klus eenmaal achter de rug is. En daarom ben ik nu ook bewust bezig om alle weerstand die ik op die klus heb los te laten. Want wat heb ik een weerstand op deze klus? En als ik die weerstand niet had, dan zou de klus veel gemakkelijker verlopen. Hoe zou het zijn als de klus al geklaard was? Dat zou wel een enorme opluchting zijn. Maar op dit moment baal ik gewoon van de tijd die ik in die klus moet steken. En ik ben bang dat het me gewoon hartstikke veel tijd en energie kost. Hm.
Maar als de klus eenmaal geklaard is, dan weet ik zeker dat ik opluchting voel. Als ik die vervelende klus eenmaal gedaan heb, dan voel ik me misschien zelfs wel trots op mezelf. Als de klus klaar is, dan ben ik blij. Dus langzaam maar zeker laat ik nu alle weerstand op deze klus los. Langzaam maar zeker voel ik mezelf ontspannen naar deze klus. En stel je voor dat deze klus makkelijker was dan ik dacht. Stel je voor dat deze klus sneller verloopt dan ik dacht. Stel je zelfs voor dat ik plezier heb in het doen van deze klus. Ik verheug me nu zelfs wel een beetje op deze klus. Als ik aan deze klus denk, dan verheug ik me in ieder geval op dat die klaar is. En daarom laat ik alle weerstand die ik op deze klus heb, nu langzaam maar zeker los. Alle weerstand op deze klus. Alle weerstand die ik had heb op deze klus. Alle weerstand laat ik nu los. Ik zie mezelf deze klus klaren. Ik zie mezelf snel en voortvarend deze klus klaren. Ik zie voor me hoe gemakkelijk deze klus gaat. Ik zie voor me hoe ik alles snap rondom deze klus. Ik zie voor me hoe ik van alle andere mensen die met deze klus te maken hebben, medewerking krijg. Ik zie voor me dat alles van een leien dakje gaat. Ik zie voor me dat ik deze klus binnen no time klaar heb. En ik laat nu de laatste weerstand rondom deze klus los. Alle weerstand van deze klus rondom deze klus laat ik los. Adem diep in.